Nou zou je kunnen zeggen dat dat gemetseld heeft, die wist van Toetie nog blozie. Maar als ze dan verder loopt, dan ontdekt ze de meest grappige dingen in deze moor. Kijk, een zuiger. Ja, een zuiger van een auto. En hier nog een zuiger. Volgens mij is dit een compleet motorblok of iets dergelijks. Of wie had dat ook alweer eens? Een cilinderkapje. En zoeken, kijk. De jonge kloren. Eigenlijk weer er in deze moor, die er volgens mij al heel lang stiert, heel veel verhalen vertelt. Oh. Meutje tractor. Het zou je al heel erg leuk zijn als de heer of mevrouw des huizes, ik zie er wel wat rondlopen, door nog meer. Een auto. Nog een auto. En nog een kroeg. En dan maar zeggen dat er drank en autorijden niet samen gaat, hè? Hallo! Dat klinkt positief. Goedemiddag. Goedemiddag. Hallo. Bas van de Onderweg, van de Alien. Ik ben Tjeu Jaspers. Kent je het programma toevallig? Nee. Nee? Ik ken het nog niet. Ik heb altijd in Bree gewoond en ik woon sinds kort nou heen. Dus, Oké. Dus dan is die moor is niet van nog? Nou, die moor die heeft een van de eerste bewoners heeft die gemaakt, samen hier met de buurt. Dat is meneer Helmes geweest, Ja. dat is in 1963 is dat geweest. En we zien nu die moer gans aan het herstellen. Ja. We zijn zien alle staan, net zoals die pilaren, heb ik ook aan de voorkant gezien. Die zijn helemaal opnieuw gemetseld en zo. Dus, Wat dus we leuk. zijn alles in eer aan het herstellen. Want hier komen heel veel mensen hier fietsen en wandelen en zo. Dus we hebben ook de tuin. Ik zou maar zeggen, de vorige bewoners hadden de tuin nogal vol laten groeien. Dus Ja. we konden ook de hele tuin opnieuw inrichten. Want ja, ik zou maar zeggen, er is alleen wie alle rotzooi eruit was, dat was 21.000 kilo groenafval wat eruit is gekomen. Dus we zien nu de tuin helemaal opnieuw aan het inrichten. Klein beetje achterstallig onderhoud. Ja, nou ja, ik zou maar zeggen, het is maar net wie ze het zus heeft. Ik kan ze ook zeggen van, dan wil ze het herinrichten en weer een mooi karakter geven, zoals het vroeger was. Kijk, en daar zijn we nu mee bezig en dat vinden we ook heel erg leuk om te doen. Maar wat leuk dat je oer Ja. hebt voor, zullen we het een landmark noemen? Ja, Eigenlijk dit is echt herkenbaar een punt Ik voor- kan ook vertellen, kijk, ik heb 30 jaar in Tegelen gewoond. Mijn vader was zeehoes in Tegelen. Ja, Och, wat Jaspers. En het is dus zo dat, ik zou maar zeggen, ik vroeger hier altijd gespeeld heb en ik dacht van, als ik dit ooit zou kunnen kopen, ja, dan koop ik het. Dus ik heb 30 jaar in Tegelen gewoond, toen 30 jaar in Maasbree. En ik hoop nu wel 30 jaar hier vol te maken in Tegelen. Dus, of een stijl, ik moet zeggen op stijl. Zien we Want, inmiddels al op stijl? Dit is ja? op stijl, ja. Ja, Dit we is zien op gans stijl. binnendoor zien we gereden. Ja, dat kan. En Maar dan dat is komt ze op hier stijl. uit, Ja. op stijl, ja. Ja. Hey, en de schouw, Ja, dat is een echte Tegelse schouw. Dat zie je Ja, wel, zeker. hè. Ja, dus we laten daar ook weer even goed vegen en dan weer goed in orde maken. We moeten nog iets doen met de open haard, zodat het weer in oude staat teruggebracht wordt. En ja, als het kan en we maken niet te veel milieuvervuiling, ja, dan willen we hem af en toe, zo met kerstmis en zo weer eens gewoon ja, gebruiken. dat is fijnstof en zo tegenwoordig. Ja, hè. ja. Ja, daar moeten we wel goed naar kijken. Dus we zien ook kijken of er geen filter tussen kan of zo. Maar Volgens ja, mij kan dat. we willen het wel in de huidige staat zo laten staan. Dus we hebben het hele huis al gerestaureerd, want dat had energielabel F. En het heeft nu energielabel A, dus dat is nogal wat verschil. Dus het hele dak dat ligt vol met zonnepanelen en warmtepompen en zo. Dus, En hoe lang zit je al bezig aan het huis? nou, we zien in juli zien we begos. Ja, Ja. maar je hebt elke dag tussen de 8 en 15 mensen gewerkt, dus dat is echt heel veel. Dus we hebben een hele korte tijd hebben we die verbouwing kunnen doen. En er zit ook nog een verdekt zwembad aan vast, dat zien we nu aan het renoveren. Dus, dat, Dus je wilt wel gewoon zwemmen? we willen ook gewoon kunnen zwemmen, joh. Lekker. Ja.
Lekker. Dus Hey, daar zien we nu mee En het bezig. is hier rustig, hè? Want Ja, het lapje doet het. het is hier fantastisch. Ik zou maar zeggen, je zit midden in de natuur en toch hebben ze, ik zou maar zeggen, alle voorzieningen heel dichtbij. Dus, Ik heb dit altijd een heel mooi stukje gevonden qua natuur. Heeft dit een naam? Dit kleine gebiedje wat hier leed? dat kent je het beste aan de buurman vragen, want ja, ik zou maar zeggen, het is van de buurman. Die onderhoudt dat al. Oh, en die volkstuintjes die we zien. Ja, dat ligt aan de kant. Oh, dat ligt aan de kant. Ja, Oké. ja, die zijn allemaal gehuurd, heb ik begrepen. Hey, en de goede man dat dit ooit gemetseld heeft, hè? Ik zie allemaal details, vooral van auto's Ja, en dat klopt. auto-onderdelen. Helmus was vroeger een autohandelaar. Ah. Kijk, in 63 had ze de familie Helmus in Tegelen. Ja, en die hadden, op de Erkenkamp hadden die een autozaak. En later is dat de EMA geworden in Venlo. Ja, van het merk waar we de naam niet van zullen precies, noemen, precies, maar precies. waar een ster voor op de motorkap precies. zit. Ja. Zo'n ster toch? Nou, die ster heb ik, zo'n ster als op het busje. Ja. Ja, precies. Maar het grappige is dat ik zie allerlei onderdelen van auto's, Ja, klopt. maar ik zie ook kruikjes waar drank in Ja, gezet. precies. Die krukjes die gaan we er nou uitkappen. En ik heb nieuwe krukjes besteld, dus die gaan we weer netjes in de moer zetten en zo. Dus we gaan het echt helemaal in ere herstellen, dat is de bedoeling. Gij zei het net, Jaspers, zoon van een huisarts. Ja. Ik heb ook een Jaspers gekend en die was specialist in het ziekenhuis. Ja, dat klopt. Was Dat was dat mijn toch oma, dat was een neuroloog. Ja. En dan heb ze ook nog Manny? Ja, Manny Jaspers. Dat is een oma van mij. Oh, wat leuk! En dan heb ze ook nog de apotheker Jaspers in Venlo, had ze. Hè? Ja, Dus, klopt. Ja, en dat was ook een oma van mij. Daar mocht ik vroeger met ons mam altijd naartoe en dan kreeg ik sokkerpeek. Ja, dat klopt. Ja, Ja. dan word ik wel stil. Ja, ik heb vroeger ook weet ik in het wel wat ziekenhuis sokkerpeek gewerkt. is, hè? Nee? Maar dat weten die niet. Nee? Weet je wat sokkerpeek is? Ja, dat is een soort salmiak, is dat eigenlijk. Ja. Ja, en dat doet ze in een flesje en dan doet ze er water bij. En dan lot ze daar nu een iets stond en dan schudden en dan krijgt ze van dat dropwater. Dat noemen ze- Dropzout noemen ze het wel eens. ja. Sumke trekken. Ja, Sumke. trekken. Ja, Ja. klopt. Ja, klopt. Maar ik heb den oerme van nog, Manny, Ja. daar heb ik goed gekend. En vooral ook zien wederhelft Oh, Tante Loes. noemen we Ja. het. Ja, Loes, ja. van de Dat was een Brekel. geweldig mens. Ja. Wat een geweldig mens was dat. Ja. Ja. Goh, Ja, wat dat is, leuk. hartstikke leuk, ja. Hey, en wie was dat dan vroeger? Want Nou, had je de praktijk aan huis? Ja, we hadden de praktijk op de Gasthuisstraat Ja. in Tegelen. En daar woonde nou mijn broer, hè. Die heeft dat toen helemaal verbouwd. Dus, is de aannemer trouwens, die dit ook geld verbouwd heeft. Oké, Ja, dus, handig. Dus ja, want anders wie moest op zo'n korte tijd een aannemer vinden, dat is Ja, nogal moeilijk. ja, dus, ja. dus daar ben ik ook wel heel erg blij mee. Ze zeggen Maar, natuurlijk, het gaat er niet om wat je kunt, maar wie je kent. Ja, precies. Dat is wel belangrijk. Ja, dus vandaar. Maar het is zo, vroeger had ze een chirurg, dat was Ter Stappen. Dat was een chirurg die nog in het Tegelse ziekenhuis heeft gewerkt. Oké. Ja. En die had ook in het Venlose ziekenhuis gewerkt en hadden een zoon en daar speelde ik hier altijd mee. Begrijp ze? Dus vandoor. Oh, Dus dat voor mij eigenlijk is dit nostalgie. ja, de cirkel wordt rond nou. Ja, dat is hartstikke leuk. Goh, wat leuk. Dus geen zoet hij altijd in Te de... spelen, ja, zeker. En toen dacht ik ook, als ik dit ooit zou kunnen wonen, dan wil ik dat. Ah, wie chic is dat? Dus wie dat te koop stond, toen hebben we het eigenlijk gekocht. En wat heb je zelf ook in de medische... Ik zit ook in de medische wereld. Het klinkt misschien een beetje gek, maar ik heb een aantal privéklinieken. Oh, Dus ik ben ik zou maar zeggen, aandeelhouder en directeur van een aantal privéklinieken. oké. In Rotterdam, in Rijswijk, in Tilburg. Dus in Rotterdam heb ik 4 vestigingen. Dus ik heb ongeveer iets meer dan 100 man in dienst. En het zijn allemaal medisch specialisten. Ja, Dus eigenlijk heb je ook nog gewoon een heel druk werk. Ja. Ik probeer het een beetje te combineren. Bouwvak wel met directie. Dus ik heb de mazzel dat ik ook nou tref. Ja, ik heb en, echt wel mazzel. Ja. Want ik dacht ja. vandaag ik moet toch eens een keer wat gewoon bouwvakken. Hè. Want ik doe niet eigenlijk niks anders tot nu toe. Maar ja, dat komt ook omdat ik het natuurlijk zo snel mogelijk in de oude staat terug wil. Uiteraard. Ja. Dus, Maar even afgezien van de moren, ja. dan maakt het niet zoveel mee dat er ook zo'n typisch Dat tegelse is schouw echt, dat is echt fantastisch. weg. Ja, je moet best even kijken. Ja, maar het is wel een zoontje nu natuurlijk, hè, maar je kent het zien door. Zus dat. En de zus ook, het is een beetje uitgebouwd. Hè.
De Dus, meneer Helmers, die heet toch wel... ja. Ik zou bijna zeggen van had ik hem maar gekend. Ja, maar Ik vind hem nog wel leuk. Ja, hij is vroeger verleden. Ja? Maar het is wel echt, kijk, de familie Helmers is natuurlijk een echte Tegelse familie. Ja. Ja, en ja, ik zou maar zeggen, dit is toch een van de kenmerken van Tegula, hè? Tegula, ja. Ja, dus ik vind het ook heel mooi. Daarom hebben we hem ook niet wit geverfd, want hij moet echt in deze staat blijven. En aan de bovenkant moet er nog een beetje gerestaureerd worden. Daar zit wat voegen uit en zo. Maar Geweldig. het is een echte typische Tegelse schoorsteen. Goed nieuws voor alle mensen uit Tegelen, maar vooral ook uit Stijl natuurlijk. De originele dingen die blijven behouden. En die werden goed verzorgd door meneer Jaspers. Dus als je een rondje met een hondje gaat doen, dit blijft voor je. Het wordt alleen maar mooier. Dat hopen we. Ja.